gaan ik maar even in het reuzenrad, denk ik. Wat draait van dat? Was ik in het reuzenrad? Assen. Zullen we eerst in het reuzenrad? Hoi. 3 keer? Nou, daar gaan we hier daar. Dit is super leuk. Super leuk is dit, hè? Hoe was het al dient, toch? Maar hij heeft hechtenvrees. Hij dat hechtenvrees, hoe gaat dat heet? Oh, maar met een shit, jongens. Ik heb aan helemaal het hele terrein in de shit. Een springkussen. Ja, man. Een stormlaan. En hinderlijke shit met mijn achter. Ja. Leuk. Leuk. En hij had het ook wel even de eerste ronde weer nog 2 keer. Ja, prachtig. Hij Heel erg leuk. Hij is heel blij dat er mij in is. Ja.